from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Vandaag is de zomer van ZVL voor aflevering 39 in Philippine, de mosselstad van Zeeuws-Vlaanderen. Het is ook een stadje met een rijke historie, zo was het vroeger een havenstad. En er reed er een tram doorheen. Nou, over die tram kan Joris ons van alles vertellen. Ja, de tram die kwam dus van Terneuzenhoek, Mauritsfort en dan hier langs door de coupure hier in de dijk zo richting Philippine. En aan de hand daarvan willen wij dus in Philippine op het tramplein een trammonumentje neerzetten voor de historie van de tram en van Philippine nog eens even beter in beeld te brengen. Mooi aandenken aan de tramgeschiedenis van Philippine. Nou, niet alleen van Philippine, maar eigenlijk van heel Zeeuws-Vlaanderen. En in Philippine had je dus ook een stukje remise en tramplein, waar dus verschillende lijnen bij elkaar kwamen. Ook onder andere heel belangrijk voor de mossel-export naar België. Ja, en dit weekend wordt de mossel hier in Philippine nog iets meer in het zonnetje gezet, want het zijn namelijk de mosselfeesten. We gaan het erover hebben met voorzitter Jelle Haars. Ja, Jelle, dit weekend de mosselfeest. Hoeveelste editie is dit eigenlijk? De 47e editie in totaal. Wat staat er allemaal op het programma? Ja, wandelen, muziek, mosselen natuurlijk, rollenmarkt, braderie. Eigenlijk allerlei verschillende activiteiten van jong tot oud. Kunnen mensen nog nieuwe dingen verwachten? Nee, van het jaar niet. We zijn echt wel een beetje aan het sparen voor de 50e editie. Dus over 3 jaar hopen we wel een spektakel neer te kunnen zetten. Ja. Probeer je het wel door de jaren heen een beetje te blijven ontwikkelen, dat het wel leuk blijft voor de mensen ook? Ja, we proberen ook elk jaar wel nieuwe dingen te verzinnen en te verbeteren. En dat lukt ons ook elk jaar, dus dat is wel leuk om te doen. Verwacht je veel drukte? Ja, als het weer zo blijft, dan had het weer een druk weekend worden voor Philippine. Dit was aflevering 39 van de zomer van ZVL en dat betekent dat nu echt het einde nadert. Morgen is de allerlaatste aflevering. Maar eerst onze Philippine-correspondent. Hoe vond je het in jouw Philippine? Ja, het was een thuiswedstrijd. Hartstikke leuk. Dat was echt heel gezellig. Ja, leuke gasten, hè? Ja, ontzettend leuk. Ja, ik heb ook veel geleerd eigenlijk nog. Ja. Morgen zijn we er weer met de allerlaatste aflevering van de zomer van ZVL. Dan vanuit Westdorpen. Tussen 9 en 12 op de radio en om 6 uur op tv. Graag tot dan!